ga je dan op de computer doen, man? Zeker weer naar blote wijven lopen? Nee, jij gaat daar vandaag even de voetbalboel in voor, jongen. Godverdomme, nou, daar word je ook krankjoren van, hoor. Ouwe zeikert. Het is niet te geloven met die vent. Je wordt een geestelijke stort van je, oude pleuris, waar? Vang je man nou eens een keertje. Nog een eens tijd om dat ding in te vullen, achterlijk, hè? Ja. Zeg, nou je man nou een keer. Ja, zo kan. Want nou word je een geestelijke stort van je. Nee, ja. Zo. Ook alweer gebeurd. ADO Den Haag. Nou, of ADO 4. Feyenoord 1. Wat zeg je nou? Jo, Feyenoord is toch veel beter, man? Ja, je hoort het toch. Ik zeg ADO Daag. En zo, wat hebben we met Feyenoord te maken? Gewoon ADO Daag. Dat is gewoon de wit, gewoon. Nou, dat zijn een stelletje pakjes boter, joh, ja. Mijn Feyenoord maar, hoor. Ja, verzinsen, heb jij verstand ervan? Van voetballen, joh? Ik heb het altijd gehad. Ik zit er wel eens ook naar te kijken. Je bent godverdomme, joh. Ik zeg ADO, ja, maar met de kut Feyenoord. En zeggen ze zo. Je bent god van een goed bij je verstand. Nee. ADO Daag, iemand dat is wel thuis. Nou, het Feyenoord dan ook van gewonnen. Je bent godverdomme, maar die grootwijf. Dan zit je bemoeien met je eigen tegenzootje. Want je kent er helemaal niks van. Oh, dankjewel hoor, meneer. Ja, daar een natte scheur. Zeg, ga maar lekker vreten koken en houd je pestpleurenskop. Want ik word er nou ziek van. Zeg, je denkt dat je alles beter weet, zo. Hè? Terwijl je beter weet, ik heb gisteren op de teletekker gezien dat ADO bovenal staat. Zeg, zal ik het even laten zien? Ja, hier, kijk, staat nummer 1. Kijk wie staat hier. Nummer 1. ADO. Lekker belangrijk. Nou, dat is wel lekker belangrijk. Je ziet dat ik gelijk heb, hè. Weet je, je hebt helemaal geen verstand gehad van voetballen. Je ziet dat ik gelijk heb en hou ik even je muil. Zeg, want ik weet het allemaal weer. Je geeft nooit iemand gelijk, want ik heb er gelijk. Ja, je bekijkt het. Feyenoord is toch het beste. Nee, daar hebben we het niet over. Jongen. Hij kan lekker naar de klote lopen met zijn pleuris voetballen. Jongen, nou, het is niet te geloven met zijn vent. Ik zie Excelsior niet staan. Ja, maar nou. Wat je maar, houd je maar even, Jezus, je ziet dat ik aan het zoeken ben. Ja, maar dan gaan we pestpleuren zoeken van jou altijd 1000 keer, godverdomme weer. Ja? Maar nou. Ja. Excelsior speelt in de eerste divisie. Wat weet jij er nog godverdomme van? En daar blijven ze voorlopig lekker in. Hé, wat Tini? Ik zeg, hoor je wel. Met klikklammen naar die pestplut uit mijn mouw. Vandaag een zeik van je, vuile vieze. Oh, de pestpoppen. Ja, dan moet je in je kop nemen, vuile vieze. Godverdomme, ze zag een reinige pestpleuris leien. Ik word er geestelijke stort van je, vuile geleren leien. Ik word elke keer naar de tandarts zeggen dat mijn tandarts uit mijn mouw valt. Ja, kijk het maar. Ja, begrijp jij ook. Godverdomme, net een leien eiland.